Een groep demonstranten die heeft zich hedenochtend verzameld voor het gebouw van de Nationale Assemblée, waar zij wederom geprotesteerd hebben tegen vaccinatiedwang. In vergelijking met een aantal weken geleden was de groep vele malen kleiner, maar hun boodschap was wel duidelijk. Meneer McDonald, Jawel. waarom weer voor het gebouw van de Nationale Assemblée? Nou, omdat we dus merken dat de regering wil niet luisteren. Toch? Mensen worden gedwongen op allerlei slinkse, bijna moet ik zeggen slangachtige manieren. Is men bezig om het volk, om delen van het volk, op allerlei manieren te dwingen. Op de werkvloer. Zelfs op de verschillende ministeries. Want ministers komen gewoon uitleggen toch wat ze doen. Wat ze willen hebben dat moet gebeuren. Allerlei protocollen worden overnight in elkaar gezet. Om mensen te dwingen om zich te gaan laten vaccineren. Ik bedoel, laten we daarmee ophouden. No? En dat is het probleem dat mensen hier zijn. Kijk, op de scholen. De minister van Onderwijs komt allerlei leugens vertellen. Maar het is waar dat men de mensen onder druk zet. Ja? Waar hebt u haar betrapt op een leugen? Meneer, het formulier is er toch? We hebben het formulier. Dan mevrouw Lorette, mag ik het formulier even hebben? Laat zij erop in gaan. Ja, kijk het formulier hier. Toch? Praat u even met mevrouw Lorette. Ja. Mi konja ti de manting. En die mi konja. Dan mi kolek wa mama. Fu piking. En die mi knap die ibri wa mama. Taki. A papira disi. Sa de prati na skoro. Fu verplichte ting. Dan verplichte ouders dat dem teken. Voor de chica kies vaccinatie. En if de ouders niet teken, dat de vrouw mag op haar recht voor teken. Daarom heb ik mi konja tide. Voor tegen af regering disi. Stoppen jullie wat dat betreft als het over kinderen gaat. U stopt nanging. Omdat die una dwangvaccinatie. Toch? A broodvrees. Zou je potje de mama voor de tien schrijven. Dat de man de bij voor vet afetti die de tien. Toch? Dus a regering disi. Mi wat tegen die de man ting. Arke you volk. Wat because na you volk pot you. Ano unu pot a volk. Wat a volk wees op unu dat op a eerste plaats. Wat even no be go in a hok. Die de uno bos dat die de uno bos dong. For friends and family. We allemaal aan bloed en vlees. We aan insecten. We aan gedierte. We aan dedesma dine wakamoro. Toch? We hebben een recht. En we hebben recht ook dat u mag dat je recht. U mag dat u mag op je leti. Toch? Maar dat nou wat dat schrijf u wat jou. Dat schrijf u wat jou. Dat schrijf u wat zoeken voor jou. Was plessen kong. Toch? Voor ik kan saai, wat haat. Voor gevaccineerden en niet gevaccineerden. Toch? Mi wat goed idee. Srana nooit nog bij praten. En met begu de praat sranang. Wala mala na wang. En uda zoeken voor tjare go na de ching. Toch? En voor bigi tjare go na de ching. Zou gebeuren na de ching toekomst. Toch? Het was niet. Mi wat taigi utu. A broodvrees. Met begu lus a broodvrees gidesma. Luseng. Wat desma atane quiz ding. Alasan voor desma. Tram daar met trouw af ding. Het is ook verkeerd schrijf je door frustraties dat uiterlijk aan regeringen die afvallen. Toch? Zo af desma wat je vertak naar ding. Wat trouwens wat jopo Bosjebrug. Toch? Mama die abisebi aan VV Peking. Dan abi nyanyang. Toch? Dat we kodan wat stress op desma. Dat we doen ding. Voor de chief die kan vaccineren.
Mina mama voor Peking. Wel, if mina wanna give me Peking, mina wanna give de trasmap chain toe. Daarom ik van mijn knapja, mijn actie, Masra Bruinswijk. Je na nengle lekker wie, Afro-Surinamer. Lek van ikaru kong, voor uko bondru. Dat me tak nang di manting. Taki, kar ibri wa Afro-Nengre, voor u bondru. En u stop as aan die zou want doen. Want bikasi, a vaccin, tanga no de. A de waarheid van een kadoro. En a vaccin schrijf no de goed gekeurd ete. Pas in 2023. Dus alle de vaccin doen bij dat visie. Men smaakt ook al jaren tapping voor de bij doen de vaccin dati. Dus bij begi a regering. If iwani, arki you volk. De augo. Ze ermee stoppen. Ze moeten ermee stoppen. Wanneer ze met die vaccins zijn gestopt, dan ga je zien dat er geen besmette mensen meer zijn. En dode mensen. Ze moeten ermee stoppen. Ze blijven Er zit corona in dat ding. Men moet ermee stoppen. Zelf in Nederland is men al gestopt. Waarom in Suriname niet? Ze zeggen van de onderzoek die onze adres is de bezig. Zij deden een onderzoek aan vaccin. Zij deden een onderzoek van de INI. Ze onderzoek van de INI. Natuurzaken de UNO. Zij deden een onderzoek in Sadewet Mapot in een vaccin. Dat moet bij Wantaki. Kijk hoe ze die mensen ook voor de gek houden. Laatst is een mevrouw na, hoe heet het weer? Hoe heet het weer waar ze die baselkaarten maken? Sociale zaken? Ja, dan komen ze die vrouw zeggen, kijk nou mevrouw, ga eerst vaccineren. Ja, wanneer je terug bent, dan kan je voor je kaart komen. Die vrouw is 1 september gaan vaccineren met haar man. Die vrouw, toen ze is gegaan, toen ze daar is aangekomen, gaan ze er zeggen, ze kan die baselkaart niet krijgen. Wat voor gedonder is dat? Huh? De man is overleden, ja, ze kon de man niet gaan zien. Die man heeft die vaccinatie ook genomen, adede. Ze kon de man niet gaan zien en waar niet kan ziekenhuis. Wat voor rommel is dat? Op allerlei manieren probeert men de mensen onder druk te zetten. Ja, en weet je wat nu gebeurt? Het is nu gewoon duidelijk, want alles van deze regering. Ja, en wanneer je praat, dan hoor je gelijk van, ik ben al moe van dit ding. Het heeft niks met een politieke kleur te maken, het heeft te maken met de keiharde realiteit. Dit had men het volk niet beloofd, toch? Toen men vorig jaar huis aan huis bij mensen ging, meet the people. Ja toch? Was zitting. Brom Tjidjari, geloof me, regering, president, het is een kunstbloemen. Brom Tjidjari. Hoor, een kunst. Plastic Brom Tjidjari. Want een echte Brom Tjidjari, dan ga je anders om met je volk. Dit is gewoon coronadictatuur die door onze kelen wordt gedrukt. Alles van deze regering wordt gedaan op basis van dictatuur. Mensen onder druk zetten. Het kan niet. Het volk heeft niet daarvoor. En daarom roep ik het volk op. U die gekozen heeft voor deze regering. U hebt het recht om uw mandaat weer op te eisen. We kennen onze rechten te weinig in dit land. Dat is het probleem, want daarom maken mensen misbruik van ons. Toch? We moeten gewoon opkomen voor onze rechten. En het heeft niks met politieke kleur, religie, ras, whatever. Mensen, men ziet dat de regering die stayunu. Mimako etake, de regering die stayunu. Na unum lusus revi. Want jullie zitten met de problemen. Toch? Ja? We moeten gewoon opkomen, broer. We moeten gewoon dit maken. Want deze regering zorgt er constant voor dat we dit hebben. Ja? Men is constant bezig om allerlei... Je moet kijken. Daarom heb ik het al een paar keer gezegd wanneer ik een voicebericht maak. De activisten in dit land. Jullie hebben geen eenheid. Daarom gebeuren dit soort dingen. Toch? De vakbeweging. Jullie hebben geen eenheid. Toch? Ja, de mensen van de oppositie. Jullie zouden hier moeten zijn om ons te ondersteunen. Una eenheid in Nakondre. Jullie laten het over aan de kleine man. Maar mine is want hoe ik hier ben, mine weri. Wo weri kan de maar mine weri, omdat ik het recht heb als rechtgeaarde Surinamer om te praten. Weet je hoeveel kinderen niet te eten hebben vandaag aan de dag? Dan kan het altijd al zo zijn geweest, maar nu is het nog erger. Hoeveel moeders hun kinderen niet kunnen verzorgen. Dan ga je horen, ja, dan moest men niet zoveel kinderen gaan verwekken. Men is vrijpostig, het gaat. Elke regering die aankomt zitten, je zal met de problemen van het land moeten dealen. Dat is goed bestuur. Toch? Een minister die zich onttrekt van de verantwoordelijkheid.
ja, laat de bevolking maar doen wat ze hebben willen. Is fout, je moet blijven begeleiden. Een leider moet onder alle omstandigheden leiden. Niet alleen wanneer het goed gaat moet de leider zijn er. Want dat zie je hier in dit land. Toch? Waar is de president nu? Is Schotland sowieso belangrijk? De minister van Milieu kon toch daar zijn geweest? Maar nee, men gaat lekker op snoepreisjes, terwijl het volk pinaart. Meneer Bordeaux, die zet te pronken met geld op FB. Neem een deel van het geld. Het is jouw geld, maar neem een deel van het geld. En help de Surinamer in nood. Ja, laat dat ook niet aan ras gebonden zijn. Want alles, geloof mijn God, het is gewoon een racistisch onheil dat over dit land is gekomen. Echt waar, waarom moeten we alles doen op basis van ras? Meneer, hoe ik hier ben, Lekip Chimang, daar heb ik een paar gezinnen die ik help. Mina gewoon random. Als ik een Javaan heb genomen, neem ik een Hindustan, een Indiaan, een Creool. Ik ga niet eerst bij de Creool, dan liever Hindustani. Mensen hebben nood en het is niet alleen de Creool die in nood zit. Ik ken zoveel Hindustaanse gezinnen die het moeilijk hebben. Ik ken zoveel Indiaanse gezinnen die het moeilijk hebben. Laat mij niet doen alsof dat ook gebonden is aan een bepaald ras. Want dat is ook weer iets, dat hoor je steeds. Ja, dan moeten mensen niet zoveel kinderen maken. Meneer, mensen hebben nodig. Kijk, wanneer u naar 1 voor 12 kijkt en andere programma's. Mensen hebben nodig en het is nu nog moeilijker geworden voor de mensen. Toch? Want de prijsstijgingen, meneer. Als u en ik, die misschien een salaris hebben van, zeg maar wat, 3000, niet kunnen uitkomen. Wat about die persoon? Die personen die nog steeds het moeten doen met een 1500 of een 1750 per maand. Laten we even eerlijk zijn. Toch? En mensen blijven zichzelf maar verrijken. Laten we eerlijk zijn, met 6 en 7 betaalde functies. Toch? Dat had men het volk niet beloofd. Want toen men aan huis ging, heeft men niet gezegd, ik ga mijn vrouw 7 functies geven. Dat heeft men niet gezegd, toch? Ik denk het niet. Toch? Heeft men gezegd dat men EBS, SWM, Telezuur met regelmaat van de klok zou verhogen. De koersen, met toch een koers weer beloofd van 7. Ik ben niet vergeten hoor, misschien het Surinaams volk wel. We vergeten het te snel. Toch? Men zou de koers omlaag brengen. Toch, we willen geduld hebben, maar we zien niks gebeuren. En als je stilstaat, dan is het geen vooruitgang hoor. Het is juist achteruitgang. Toch? Want het land staat letterlijk al 16, bijna 17 maanden stil. Men had ontwikkeld. De enige mensen die vooruit zijn gegaan, zijn de grootverdieners in dit land die hier zitten. Ja? Ja, de assemblee, de VP, de president. Kijk, ik zie, we stonden daar net hier. Mijn God, de weg is helemaal vrij. Waterkant, waarom moet je met sirene rondrijden? Alsof het zo geweldig goed gaat in dit land. VP ko ophangen is aan. We maken ons onsterfelijk belachelijk naar de buitenwereld toe. Toch? Terwijl dit land wegkwijnt, gaat de president daar, mijn God, bijna moet ik zeggen wereldrijders, aan hun voeten vallen. Meneer, u bent president van een soeverein land. Stel jezelf op als een president. Be a man. Elke keer gaat u hangen en hokken bij mensen. U ziet duidelijk, die mensen niet gediend zijn van dat gehang. Heb eerst orde op zaken binnenshuis, voordat je naar het buitenland gaat. Om allerlei dingen, allerlei waanbeelden te gaan vertonen daar, alsof alles koek en ei is in dit land. Maar je huishouding hier is niet op orde. Ja toch? Kijk, al de maatregelen die zijn gekomen, had men dit aan het volk beloofd. Van na een jaar, na 16 maanden, mio kirun want dat is de regering die ze doet. De kirunu. De kirdem chimpotisma.